Vincent Bekoy. Tommy Bekoy. Tommy Bekoy, dit is op snelheid tussen twee man door. Dit is een schitterend doelpunt, zeg. Van de topscorer van VVSB. Een jaar geleden was Tommy Bekoy nog de Gareth Bale van de Boekhorst. Met 19 goals werd hij zelfs topscorer van de tweede divisie. Inmiddels heeft Bekoy een spelersvrouw van eredivisieniveau, maar op het veld was hij ineens nergens meer te bekennen. Voor VVSB dreigde zelfs degradatievoetbal in de periode dat Bekoy 10 duels op rij niet scoorde. Was Tommy Bekoy dan een eendagsvlieg? Nee hoor, zeker niet. Onder leiding van de nieuwe trainer Jack Honsbeek heeft de linksbuiten zich helemaal herpakt. En in 2018 scoort hij weer als vanouds. Bovendien is hij niet alleen afmaker, maar ook aangever. Zoals je ziet staat hij gewoon weer tussen de grote jongens. Na Danny van der Meijrakker en Marciano Mengerink is Bekoy nog steeds de beste schutter in de tweede divisie. En hij is ook de man van belangrijke doelpunten. Want na van der Meijrakker zorgt Bekoy het vaakst voor de openingstreffer. Tegen Barendrecht was Bekoy echter onzichtbaar. Soms heeft hij gewoon zo'n dag. Hij creëerde geen enkele kans, al zijn schoten werden geblokt en hij verloor 4 van zijn 6 duels. Maar doe dus één ding niet, schrijf Tommy Bekoy nooit af.